de oude Wiever en de Valkenberg niet meer weg te denken. En juist vanavond weer, helemaal spontaan, weer komt in Gaten. Dus geen personeel in te huren, niks, allemaal pro-dingo. Het is een grote beurs. En heel erg wil ik dus jullie de microfoon geven aan de voorzitter van de oude Wiever, Els Klok. Meneer Peter, zet daar maar niet aan. Dat heb ik niet. Nou, het klein. Penningmeester, gewoon die bonnen nog opgenomen? Die gewoon op. Nee, hopelijk even. Ik heb wat ik al kwijt ben, hè. Minister Roger en ik wou een klein beetje afwegen, want de spelden. Dat domineert. We reiken het de goal goed, gewoon in alle spelden, want dan zitten we een kwartier bezig, denk ik, per persoon. Dus dan moeten we het zelf even opspelen. Maar gewoon als een kleine attentie voor het begin van het laatste doel. En toen hebben we ook prima werk geleverd. De grondstructuur fantastisch goed, moet ik zeggen. We zijn er heel blij mee. En we hopen dat we heel veel nu kunnen verwelkomen, dat we een leuke receptie willen maken. Wir zien ze van die leuk is op en overal verwant. En zeker met de vaste avond noem dat vader zang. Wat zien de nooies van de kerstboom af. Dat tellen we de dag weer langzaam af. Nu is het... Echte oud-prins, kom. Wat voor? Schrok me kapot. Ik denk, wat kon er meer op de file doen? Nou wel, gewoon die de carnaval met kerstmis beginnen. Maar toen heb ik even weer gekeken en toen zag ik dat nou wel de prins zou worden. En er is een geweldige minister, Roger, als hij de troon vleug, dan is Frans Valkenberg wakker, heb ik gehoord. En ongetwijfeld, Noël en Roger zal volgend jaar gezegd worden, zo'n goeie hebben we nog niet gehad, zo'n twee goeie hebben we nog niet gehad. We gaan over tot het decoreren van ons oud-prinsen en ministers. We gaan beginnen. Salut! Salut! Tegen het plafond en dan ook de daar. Zweven op de wolken, want het is weer waar. Ja, dat is de hemel hier op bed. Die dag gans wegs alles in, dat is mij alles weg. Het is weer carnaval in Limburg, dat beste toch meteen. Ik voel het in mijn ganse lief, het leven is weer fijn. We zouden niet nog meer willen decoreren de hemdsafhandeling. Ja. Gewoon er niet even speciaal beginnen, want altijd kunnen we daar gaan en daar niet aankloppen. En... Nee. Gerust dit jaar op de carnaval. De volgende reden. De verzekeringsarts staat achter ons, dus dat verzekert ons ook goed weer. En ook als er anders gaat weer. En Roger, die zorgt voor het ritme, heb ik juist gegeven. Gewoon één ding wil ik te zeggen, een veilig carnaval. Geniet ervan, geniet ook van de liefde die genieten, want daar gaat het ook om. Alle succes en wat Johan zag, we zien dus nog op de zaterdag 40 carnaval in de Oude Kerk. Alle goeds voor u allemaal. Nou, ten eerste wil ik nog een fijn jaar wensen. Wat nog te wonen. Ja, hopelijk is het net zo leuk als tot 40 hebben gehad. Wat is het toch geweldig om met een prins naar bed te gaan. Ik ben het gehad met de mijns. Die vond je dan laten vallen van, wat is het toch geweldig om met een prins naar bed te gaan. Ik ben het gehad met de mijns. En dan ga ik weer kijken, Sabine. En de minister, ik weet niet welke portefeuille voor bezig heeft. Ik heb een gooien.
Want het straalt al vanaf zondag, dus dat moet een goeie zijn. Ik zou zeggen jongens, geniet er lekker van met het vieren. Vier doen ons best en dan komt het allemaal goed.